Leuk dat je kijkt naar weer een gloednieuwe vlog. Hierop is Ultrex, de enige echte. Het is zaterdag avond, ja, bijna alweer 11:30 alweer. Het gaat hard. En ik heb vandaag 2 keer geluisterd. De middageditie was niet zo'n groot succes. De avondeditie was beter. Weer aardig lekker wat geld verdiend. Ik ben momenteel weer beter. Ik ben afgelopen week ben ik ziek geweest. En daarom ben ik vanaf dinsdag ben ik ziek naar huis gegaan. En de afgelopen 3 dagen ben ik dus thuis gebleven. Ik voelde me eigenlijk niet lekker. Ik ben nog steeds een beetje verkouden. Maar ik had ook hoofdpijn en heel veel slapen. Omdat ik me eigenlijk niet lekker voelde. Dus ik ben lekker thuis gebleven. Ik ben nu in ieder geval gelukkig weer beter. En ik ben iemand die niet lang thuis kan zitten. Dus maandag wil ik weer aan de slag gaan. Zullen een hele hoop mensen blij mee zijn. Een paar mensen niet en een hoop mensen wel. De livestreams. De aankomende livestreams zal het wat rustiger worden in de chat, in de... het achtergrondcommentaar. Er zijn wat problemen. Ik ga het er niet te veel over zeggen. Maar er zijn wat kleine problemen. Wat ruzies. En daarom zal het de laatste tijd zal het wat rustiger worden in de chat. Alleen Ramon die zal er denk ik nog wel zijn. En af en toe Michael. En voor de rest weet ik niet wie er nog allemaal wel komen en niet komen bij me in de chat. Maar dat gaan we dat wel zien. Nou, voor de rest is het lekker wit buiten. Het is momenteel sneeuw is er aan deze kant van Nederland. Ik heb gehoord dat het niet overal is. Maar er ligt overal sneeuw. Dus... dat heb je ook nog eens, hè. Sneeuw in... je maakt het niet vaak mee in Nederland, maar het sneeuwt momenteel. Ik kan jullie even een stukje laten zien. Moet ik even kijken. Zo. Doe ik even zo. Nou, dit is dus de sneeuw. Goed, er is al aardig wat gevallen. En, maar goed... Het is helemaal zo. Er ligt een aardig pakje sneeuwlegter. Dus er gaat de goede kant op. Morgen zou het als het goed is gaan regenen. En dan moet ik wel even naar mijn Boquito. Hey Boquito. Hey Boquito. Ja, morgen zou het gaan regenen, dus dan zou het allemaal weer wegspoelen. Maar ja, dan hebben we morgen nog wel last. Oh, daar gaat ik even de donker in. Dan houden we nog wel eventjes last van de gladheid. Dus, maar als het goed is zou het maandag weer een stuk beter wezen. En het zou als het goed is nu alleen nog maar 's avonds en 's nachts gaan vriezen. En overdag zou het, als het goed is, zou het ophouden, zou het boven nul komen. En die week daarop zou het, als het goed is, weer boven nul blijven. Dus we hopen dat dat de sneeuw en de kou en de rotzooi nou eindelijk eens een keertje afgelopen is. Want ik heb wel zin in de zomer. Je komt haast de deur niet uit. Ik kan ook haast bijna geen buitenvlogs. Daarom zijn er ook de laatste tijd heel weinig buitenvlogs. Het is gewoon koud buiten, guur. En dan blijf je toch gauw binnen en heb je niet zo snel zin om de deur uit te gaan. Dus wat dat betreft, daarom zijn er ook
heel veel binnenvlogs de afgelopen periode geweest. Dadelijk als het weer wat beter weer wordt en zo, dan wil ik toch weer naar buiten gaan. Ga ik wat meer buitenvlogs opnemen voor jullie. Want ik heb ook wel gemerkt dat jullie dat toch best wel missen. Dus wat dat betreft ga ik toch heel veel buitenvlogs weer opnemen. En als het wat beter weer is. In april ga ik naar Slagharen. En in Slagharen zal ik ook wat gaan vloggen. Ik heb er reuze zin in. Ik ben natuurlijk vorig jaar ook al naar Slagharen geweest. Toen heb ik niet echt gevlogd, maar eigenlijk meer gefilmd. En een beetje de omgeving. Maar nu wil ik ook echt gaan vloggen daar zo. Dus dat kunnen jullie ook binnenkort verwachten. En dan gaan we lekker vloggen in Slagharen. En er zal natuurlijk ook een paar leuke reportages van komen. Dus zeker weten, dit kanaal in de gaten houden voor leuke video's. En natuurlijk ook heel veel GTA livestreams. Ja, de laatste tijd zijn er ontzettend veel GTA livestreams. Ik kan er niks aan doen. Ik ben natuurlijk heel erg veel met GTA bezig. Ook heel veel aan het sparen natuurlijk. Ik ben zoveel mogelijk geld aan het sparen. Ik wil zoveel mogelijk miljoenen wil ik hebben. Voor op mijn rekening. Dan kan ik weer wat leuke dingen kopen voor in het spel. Dus daarom laatst uit even wat meer GTA. Misschien ga ik morgen wel even een andere livestream opnemen. Ik zit er toch wel weer te denken aan om weer te gaan Minecraften. Metro Simulator te gaan doen. En ik ben van plan om morgen weer een Minecraft video op te nemen. Of een Minecraft livestream te doen. Vind ik best wel leuk, want het is alweer een hele tijd geleden dat ik, dat ik Minecraft gedaan heb. Het voetbalstadion waar ik mee bezig was. Vandaag ben ik er eigenlijk weer een beetje mee begonnen. Ik heb alweer een heel stuk gebouwd. En ik ben dus met het pleintje, een soort winkelcentrum bezig. Vlakbij mijn voetbalstadion komt een soort, wil ik een soort pleintje maken. Met leuke huisjes en leuke flatgebouwen en andere leuke dingen. En ik denk dat ik morgenmiddag daar weer een leuke livestream van ga maken. Nou, tot zover eventjes deze informatie allemaal. Ik hoop dat jullie begrip ervoor hebben. Voor de situatie zoals ik het in het begin van de vlog vertelde. Ik hoop dat jullie toch ondanks alles blijven kijken naar mijn livestreams van GTA 5 en ook mijn video's. Ik bedank jullie allemaal voor het kijken. Ik zou zeggen, vonden jullie deze video leuk? Deze vlog leuk? Doe even dat duimpje de lucht in. Jullie weten het, ik zeg altijd, zeg ik het. Ook in de livestream zeg ik het. Als je nog niet geabonneerd bent, abonneer op mijn kanaal. Druk op het belletje, dan worden jullie op de hoogte gehouden als er weer een nieuwe video of een livestream is. En ik zou zeggen de groetjes en tot de volgende video of anders tot bij een nieuwe livestream. Vanaf morgen natuurlijk weer. Morgen ga ik natuurlijk weer GTA 5 livestreamen en dus waarschijnlijk Minecraft. Ik bedank jullie allemaal voor het kijken en ik sluit weer af met mijn bekende kreet. De groetjes allemaal en jullie weten het allemaal. Skabadi, skabadoo, skabadabadoo.